de buiging. Allee, allemaal. Ah, alsjeblieft. Ik zie er nog. De dames mogen wat dieper buigen, hè? Een beetje dieper zo. Voilà. Goed zo. En al die superlatieven, Remo, je moet er echt geen rode wangen van krijgen, dat hoeft niet, hè? Dus met een rond douche na, dat helpt niks. We serveren vandaag normaal geen Italiaanse wijn. Geen Barolo of geen Gaia, dat hebben we niet. We hebben alleen maar duvel, maar er is een probleem met een duvel. Niet dat je rammen dan doet, dat is verder, voor Remo geen duvel. Hij gaat dus wel daarvoor iets moeten compenseren en hij zal ons een mop vertellen. Ik heb gezegd, een beetje deftig houden, er zijn kinderen bij natuurlijk. Hè. Remo, aan jou. Twee vagina... Ah nee, die mag ik niet. Waarom willen twee billen niet met elkaar trouwen? Nou, ze gaan voor de minste scheet uit elkaar, hè? Remo, we gaan nu met deze opnemen. Is de jury akkoord? Is dat voldoende? Ja, de jury is akkoord. Maar er is een logistiek probleempje. We hebben onze medailles vergeten. Maar goed, Remo, die heb je nog te goed. We gaan in elk geval, je hebt een eet laten afleggen, hè? We gaan wel, maar dan zweet ik. Ik zweet al zo hard nu. We gaan nu de eet laten afleggen. Regé, aan jou. Oude man. Belofte. Waarom is niet leeg? Io, moet in Nederlands. Ik beloof trouw te zijn aan het lachgevoel en zal met ridderlijkheid en vooral met humor de belangen van de lach verdedigen. Edigen, edigen, edigen. Dank u wel voor de eetaflegging, Remo. Ja, oei, nu wordt de eet nog tot ridder geslagen of zoiets, denk ik zo, ja. Dat was hè. Het degelijk hout, Limburgs hout gesneden, bronsgroen eikenhout is de stop, denk ik. Dames en heren, de paradefiguren gaan nu over tot het uitdelen van de lachborrel. Jullie krijgen allemaal een lachborrel, moeten een beetje geduld hebben, want we hebben hier heel volk rondom staan. Dat is heel interessant natuurlijk. Maar u mag nog niet drinken aan de lachborrel. Dat is heel vervelend. U krijgt een lachborrel aangeboden, maar u achter nog niet aan drinken. Dat doen we dadelijk als wij onze gehuldigde gaan vieren. Nog even het woord voor onze intronisatie nummer 2. Alsjeblieft. Excuseer mij, ik hoor inderdaad dat een van onze leden voorlopig zijn medaille aan hem geeft en dan voilà. Alleen geeft er zijn en af. Allee. Niet vechten, hè? Niet vechten. Remo, die moet je wel teruggeven, want dat is een dure, ja. Je krijgt een ander die wat goedkoper is. Je krijgt een plastieke, je krijgt een plastieke straks. Ja, ja. Nog twee. Dames en heren, hun naam betekent passievrucht, maar dan wel in het Swahili. En die naam is hem dus op het lijf geschreven. Hij is een Belg van Congolese afkomst, dat zul je uiteraard wel aan zien. Ze woonden samen in de stad Kiewit, waar Van Hasselt uiteraard een gehucht is. Het zijn twee mensen boden vol passie. Passie voor muziek, passie voor ritme en dans. Maar vooral passie voor hun homeland Afrika. Sinds enkele jaren staan ze het Lachfestival met raad en daad bij. Om, zoals je vandaag ziet, een geslaagde zonparade uit de mouw te toveren. En ze laten daardoor de temperatuur in Houthalen Centrum maar enkele graden stijgen. Onafgezien van de mooie zon vandaag. Zij, die tweetjes, hebben een boontje voor kleurrijke karakters en exotische culturen. Wij hebben een dikke boel voor hen. Dames en heren, graag een warm applaus voor deze twee zomerse personen. Sonja en Jody, de bezielers van VZ2 Maracuja. Alsjeblieft. Voilà, welkom. Goeiedag. Dag jongen, heer.
We gaan nu de micro aan RG geven. Eerste eetaflegging, hè RG? Ik beloof trouw te zijn aan het lachgevoel en zal met letterlijkheid en vooral met humor de belangen van de lach verdedigen. Dames en heren, geef ze even een aanmoedigend applausje dat ze onder de rug kunnen komen met het uitdrinken van hun duvel. Ja, dat moet afvoeden, dus in één keer. Ja, nog even doordrinken, want het straattestfestival begint om 8 uur, dus even doordrinken. Anders komen we aan tijdnood. Oké, Jordi, even drinken. Kom op, Jordi, even drinken, ja. Goed. Dankjewel. En jullie krijgen ook nog een medaille omgehangen. Oké. Ik kan niet meer lezen, want ik ben een beetje zat, dus ik zal in Afrikaans lezen. Hè. Ik zal dat gewoon vertalen in Swahili. Vinden jullie dat goed? Ja! Oké, matataba mama bandeko hakuna matata goli naboli dake matamuto kufali na malamu. Oké, hakuna! Oké, dames en heren van het gezelschap, neem even jullie duvel. Dames en heren, hier aan ons wezig. Jullie hebben allemaal een borreltje ontvangen. En we gaan tot 3 tellen. En dan gaan wij allemaal het glas heffen en toosten op de 28e editie van het Internationale Lachfestival hier in Houthalen. Dames en heren, ik tel tot 3 en dan gaan we allemaal het glas heffen. 1, 2, 3. Glas hier op het 28e Lachfestival in Houthalen. Hemmen terug. Hemmen, beste mensen. Beste mensen, wij zijn echte Limburgers en we denken af te sluiten hoe zullen we dat beter kunnen met het Limburgers volkslied. De mensen van het genootschap die zullen nu even naar voren te komen en het Limburgers volkslied samen gaan zingen met een duvel in de hand. Nog nooit meegemaakt, maar het moet kunnen. Oké. Dames en heren, jullie kunnen allemaal het Limburgs volkslied, dan gaan we nu even het Limburgs volkslied zingen. Alsjeblieft. Waar in Rolstoel-Eikenhout, draagt de gaaltje zeer. Over het Malse Korenveld, die de sneeuw is leer. Langs de beekjes boven, daar is mijn vaderland, Limburgs dierbaar oog. Daar is mijn vaderland, Limburgs dierbaar oog. Ja, dat was 3 seconden te vroeg. Ik wou aftellen, dames en heren, om ons met een knaller het Lachfestival in gang te schieten. Maar onze heren, die konden niet wachten. We hebben er nog drie. Dames en heren, jullie tellen allemaal mee. Dan gaan we aftellen van 10 tot 0. En dan gaan we knallen en het Lachfestival in gang schieten. Dan gaan we 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
applaus, dames en heren. Dankjewel. Ik wens jullie een hele fijne, aangename, zoele avond hier op het Internationale Lachfestival van Houthalle. Bedankt en maak er een fijne, gezellige avond van. Dankjewel voor uw komst.